Goeie en welkom weer bij Duimke op, Duimke del, waarin we Frieske Kamerleden, kandidaat-Kamerleden, bevregen over de vraag: wat was ze eigenlijk met Friesland? En ik zal eerst een aantal stellingen overvuren op de politicus in een flitsronde. En daarna zal Erik toegaan met een stelling die het kiezen is toch de politicus. Ja, en die politicus Joert is Mariska Rikkers, de nummer 10 van BBB, Boerburgerbeweging. Welkom, fijn dat je er binnen. Dankjewel. Kasper, Genigong. Ja, bij de flitsronde krijg je een aantal stellingen. En on jou de taak om die te beantwoorden met een Duimke op, eens, of een Duimke del, oneens. En dan kun je in 1 kwarte zin taaljochting aan op waarom wel, waarom net. Ben je er klaar voor? Ja. Er moet weer een provinciale busvervierder komen, maar hield u de oerriet? Nee. En dat is omdat er moet wel geld uit de overheid komen voor maatwerkvervoer, maar het hoeft niet per se een provinciale busvervoerder te zijn. Om het wedding te kwart chin te gaan, maar direct op een landbouwgroen bouwd worden. Nee, want wij denken dat je op de gewone plekken die nog leeg zijn in de dorpen en in de steden omhoog, dat we daar veel meer kunnen doen. Jeugdvraag moet wij regelen worden toch het Riek en net toch de gemeenten. Ja en nee. Gedeeltelijk moet het weer door het Rijk regie genomen worden over de jeugdzorg, maar dat is meer het specialistische gedeelte, het hoogspecialistische gedeelte. Maar de rest moet echt bij de gemeente blijven, want die weten echt heel goed wat ze doen. Het Riek moet gaswinning verbieden in het watergebied, ook bij Ternaert. Ja, maar dat heeft ook te maken met de verzilting van de bodem. En we vinden het ook bijzonder dat als je zegt van iedereen moet van het gas af, dat we nieuwe gaswinningen gaan doen. In Friesland kan een kerncentrale komen. Ja, wij zijn voor kernenergie, maar er is ook in de motie aangenomen bij de Provinciale Staten om te onderzoeken waar het zou moeten. Dus we hebben nu nog niet dat we daar of daar precies moeten. De ziekenhuizen van Snits en het Jereveen moeten iepen blijven. Ja, want de zorg moet bereikbaar blijven. En als je ziet wat voor mooie ziekenhuizen we nu hebben staan, de trein naar de Heerenveen is heel makkelijk voor mensen om naar het ziekenhuis te komen. Dus wij vinden niet dat dat weg moet. De oerriet mij boeren dwingen om haar een bedrijf te verkeerpje. Nou, die lijkt me heel simpel. Nederland moet meer vluchtelingen opvangen, ook in Friesland. Daar zijn we ook heel duidelijk over. Wij zijn niet tegen vluchtelingen, maar zoals het nu gaat, kan het gewoon echt niet meer. We moeten eerst orde op zaken stellen en daarna kijken wat we kunnen opvangen. Friese moet de voorrang hebben op een wedding in Friesland. Absoluut. Jongeren willen heel graag in hun dorp blijven wonen, ouderen overigens ook. En dat moeten we echt kunnen faciliteren. Natuurgebieden in Friesland moeten grutter worden, ook als het ten koste gaat van landbouwgroen. Ja, die is ook heel duidelijk voor ons. Om jij moet chin te gaan met het minimumloon omheen. Ja en nee. Het moet wel wat omhoog, maar niet zo hoog als iedereen zegt. En dat komt omdat wanneer we alleen maar het minimumloon verhogen en de belastingdruk niet verlagen, helpt het niet. Mariska Rikkers, dank u wel. Dan zullen we nou terug naar de stelling van de dag. Maar Erik. Ja, Mariska Rikkers, we willen het met jou nog even verder hebben over de stelling om jaar moet chin te gaan, maar het minimumloon omheeg. Er is brede consensus over. Hoe volle maar die omheeg? Ja, hij hoeft niet zo hoog als er in de meeste partijen staat. Wat ons betreft, wat wij heel graag willen, is juist dat die belastingdruk naar beneden gaat. Waarom is dat belangrijker? Omdat als wij alleen maar het loon verhogen, dan gaat het MKB, de slager en de bakker, die moeten juist meer belasting betalen, waardoor de prijzen weer hoger worden. En als we zeggen van de belastingdruk gaat naar beneden, dan houden de mensen meer over van hun loon. En is het voor het MKB beter te behappen. Maar ja, de belastingdruk omleeg je, dan is het minder inkomsten voor de oerrieten. En dan hebben we oren dingen die Jimse graag willen hebben betalen. Nee, dat klopt. Maar als we alleen maar het loon verhogen en we gaan ook nog de MKB-belastingdruk verhogen, dan komt er heel veel extra binnen. En dat willen we dan ook weer niet, want dat is volgens ons niet nodig. Maar je zou ook kunnen zeggen dat je de hele grote bedrijven, de hele hoge winsten, iets zwaarder gaat belasten. Ja, daar mij wijzen bij de grootverdieners. Ja, maar niet bij het MKB. Dat klinkt wel heel links, hè, van BBB. Ja, soms zijn we ook best wel... Ja, hè? Ja. Nog even over het minimumloon. Hoe heeg maai het wijzen? Waar kom je hem op? Net die €16 dus. Nee, niet die €16. Maar we hebben niet precies nog exact hoeveel het zou moeten zijn. Nee? Maar bij benadering? Nou, in ieder geval wel iets lager dan die €16. Zitje. Volgens mij zit hij nu op 12 uit mijn hoofd. En dan zou die iets hoger moeten. Ja, oké. En dan die belastingdruk die moet echt die omleeg. moet naar beneden. Er moeten andere toeslagen komen op een andere manier. Want dit is niet meer houdbaar hoe we dit nu doen. Oké. Mariska Rikkers van BBB, dank u wel voor je komst naar deze rubriek. Duimke op, Duimke del. Ja, Kasper, dat wie hem. Ja, en morgen ben we er weer met een nieuwe politicus. Kasper, waar hebben we dan? Nou Erik, dan hebben we Hapta Moede Hoop van GroenLinks PvdA. Dank u wel voor het chen en onmorgen. Tot dan.